Welkom alweer bij het vierde journaal. Joet is een belangrijke dag, want er zal oorlogsplak vinden over de Kalmer oproer. Tussen Jaap Groen, de decorbouwer, en Steven de Jong, de regisseur. En ik ben heel benieuwd, wat zal je van plan binnen? We staan met Jaap Groen. Welkom Jaap, wat is die rol in de Kalmer oproer? Nou, ik ben decorontwerper. Tenminste, dat is de bedoeling, dat ik dat waar wil. En hoe is het contactlijn? Ik ben vrij door Atje. Atje die is regieassistente bij Steven. En ik denk dat die kent mij. Van, wij hebben together wel dingen die in Burgum. Wat maakt het een decor, een Jaap Groen decor? Mijn decors passen in een omjouwing. Dus mijn decors, dat is net zomaar een bouwwerk wat je overal deel zetten kennen. Dat past eigenlijk alleen nog jaren. Het past natuurlijk bij het stik, daar staat er goed in speelgekast. Maar ik vind het belangrijk dat het gewoon past in een omjouwing. Dat het als het ware in wordt met de omjouwing. Zodat mensen denken van, hé, dat kon er ik wel een heel lang staan hebben. Dat vind ik er mooi, jongen. Ja, en ben er dingen waar je rekening mee houden, Matte hier? Nou, volgens mij hebben we hierachter op het Kerkhof net spelen, maar er ken je er een heel soort, want het plein wordt renoveren. Dus ik heb het idee dat we wel aardig uitpakken kennen hier. En heb je het script al lezen van de Kalmer oproer? Ja, ik heb het script een paar keer trouwest. Nou, en nu ben ik hier dus eigenlijk voor de eerste keer bij de kerken. En ik probeer me nou een beeld te vormen van hoe zal ik die gebeurtenissen van het script inpassen op het plein hier. Want ze willen de tijd van vroeger en de tijd van nou eigenlijk combineren in het stik. Heb je daar al een beeld bij? Nou, een beetje wel, maar nog net helemaal natuurlijk. Maar op zich is dat ook wel makkelijk, want je hoeft net alles heel ouderwets te doen of zo. Maar de kerst er ik naar de technieken en zo bij broeken. Ik heb ze graag als Jorin, je roet Maatsplein heen, samen met Steven de Jong en mij Atje. Wat heb je al bepraat met elkaar? Nou, ja, hoe het stik en hoe het passen maat. Het is een mooie tjerke hier, maar als de orenkant uitjast, dan is het plein net heel mooi. En dus het is nou de vraag van hoe liet je dat stuk je barren en hoe list je moderne dingen pas je hierin en hoe zit het met de zichtlijn en hoe komt de tribune hier te staan en maak je daar aan de achterkant van de tribune, wat maak je aan de voorkant, wat maakt er aan de voorkant, waar moet muziek zitten, dat soort dingen al hier. En we hebben even om ons heen gezien het stikje van hongerstront. Dus het zou mooi wezen dat de mensen van nou de hoen ergens oors litten of de stront even in een plastic poetje door in mijn hoofd nemen. Dat zou heel mooi wezen. Misschien kunnen we dat de Kalmers nog leren. Ja, wie weet, dank u wel. Dit was het journaal. Tierentak voor het zien en tot de volgende keer.